Helaas, vanwege alle maatregelen heeft ook de Efteling haar poorten moeten sluiten. Maar dat betekent niet dat ze bij de Efteling hebben stilgezeten. Sinds vorig jaar kennen we als hele branche het Veilig Samen Uit protocol. En de afgelopen maanden hebben we dat geoptimaliseerd en daar voegen we nu aan toe het VOMIT-protocol. We hebben samen met de Technische Universiteit Eindhoven een aantal tests gedaan om te kijken of dat we nog veiliger en verantwoorder open kunnen gaan. De Technische Universiteit Eindhoven onderzoekt in samenwerking met de Efteling het verband tussen voedselgebruik en attractiebezoek, om het VOMIT, oftewel braakrisico, zoveel mogelijk te beperken. We hebben kleine puntjes op het pak wat de kinderen aankrijgen. Daar komt een klein stroomschokje uit, die eigenlijk synchroon lopen met de achtbaanrit. En dan gaan we kijken wat het effect is van die achtbaanrit op het voedsel. Oké, dan gaan we door naar 2 frietjes. Hebben jullie een vol gevoel in jullie maag? Ja. Ja. We gaan nu kijken wat het effect is op de maaginhoud. Het ene kind kan vrij goed tegen koude dingen zoals ijs. Andere kinderen kunnen juist veel meer volume aan, hè, zoals een grote bak popcorn eten. Dus wat wij doen is, wij zetten ze hier op de loopband, dan laten we ze een stukje rennen. En daarna maken we een echo en dan kijken we hoe snel die maag aan het samentrekken is. En of dat een bepaalde kritische grens overgaat. Want als we dat punt kunnen bepalen, dan weten we ook wat we wel en niet kunnen aanbieden. We zien hier jouw maag, die is een beetje aan het samentrekken. Want die moet jouw eten gaan verteren. Maar daarnaast, in combinatie met die echotechnieken, zijn we een scanner aan het ontwikkelen die bij de ingang gaat scannen, bij elk kind. Wat is de leeftijd, wat is de conditie, wat hebben ze gegeten? En mogen ze dan wel of niet in de attractie of moeten ze eventueel een half uurtje wachten? Hoe vaak komt het niet voor dat onze gasten zeg maar, toch snel even een frietje pakken, een colaatje erbij. Nou, en als het erg lekker is, nog een ijsje toe. En dan toch gelijk wel weer een achtbaan in willen gaan. En vaak kan het dan tot gevolg hebben dat mensen er weer misselijk uitkomen. En sterker nog, soms komt braken voor. En dat is vooral nu in deze situatie niet wenselijk. We hebben er vertrouwen in dat door het combineren van het Veilig Samen Uit protocol en het nieuwe VOMIT-protocol we gelukkig de 3 V's, veilig, vertrouwd en vrolijk, weer hand in hand kunnen laten voortbestaan in de Efteling. Hoi, goedemiddag. Kom verder. Ga je eerst eventjes scannen, goed? Ja, dankjewel. Loop maar door. Dit is een scanner die wij binnen de Efteling eigenlijk altijd al gebruiken, maar daar zit een uitbreiding op. En door middel van die uitbreiding kunnen wij van onze bezoeker de maaginhoud en samenstelling scannen. En die gaat dan zeg maar naar de app toe. En in de app komt er een vertaling van, krijg je een groen vakje, dan mag je gebruik maken van een attractie. Krijg je een rood vakje, dan zal het advies toch zijn om dat niet te doen. En dan dat daarmee een veilig gebruik van de attractie gewaarborgd is. Ja, dank u wel. Heeft over een paar seconden de uitslag op de app. Uit internationaal onderzoek blijkt inderdaad dat als we de geur ruiken van braaksel, we zelf ook neigen te gaan overgeven. En dat komt door de aerosolen. Het is daarom heel goed dat de Efteling nu deze app gaat gebruiken. Met dit protocol kan de Efteling weer veilig open. Het komt wel eens voor dat gasten na een frietje of een cola toch gelijk weer de attractie in willen. Daarvoor hebben wij als Efteling een preventieve maatregel in het leven geroepen en dat is de VOMIT-ruimte. Daar kan de gast naartoe, dan kan die daar de maaginhoud ledigen. En op het moment dat dat gebeurd is, dan is een veilig gebruik van de attractie weer mogelijk. Privacy van onze gasten is natuurlijk een van de belangrijkste dingen, ook in dit project. En wat je hebt gegeten, of dat heel veel friet is of een frikandel, wil je natuurlijk niet dat die data zomaar op straat komt te liggen. Dus op het einde van de dag wissen wij al die data. Wij weten de volgende dag dus ook niet wat jij gisteren gegeten hebt. En op die manier zorgen we ervoor dat die privacy toch gewaarborgd blijft. Wij zijn blij met deze ontwikkelingen, want door ons nu over te geven aan deze aangescherpte maatregelen, denken we op een verantwoorde, vrolijke manier weer open te kunnen en zien we ook met veel vertrouwen de rest van het jaar weer tegemoet.